Het Keertsveld in het dorp leidt er nog vredig bij. Maar eind deze mannen barst de grootste dwarsmerken van Friesland los. Er wordt doen ze, dronken en drugsbroekt. Vliegen hier gingen er een riepster onderuit. Thomas Dion, een van de bewakers, heeft een persoon gevonden op de wc's. En op dat stuit dat die man hem daar rondtrof, die persoon al geen hartslag meer. En op dat moment heeft hij dus de EHBO's erbij halen. En die man is met een ambulance afgevoerd naar het ziekenhuis. En daar hebben ze dus geconstateerd dat die man te volle GHB in zijn bloed heeft. In 3 dagen komen er zo'n 10.000 bezoekers. Om signalen van drugsgebruik op te vangen, krijgen de vrijwilligers van de Riepster merken na een week waasje speciale voorlichting. Hoe is vrijwilligers herkennen dat mensen bepaalde drugs gebruikt hebben. We hopen dat wij informatie krijgen van hoe wij met dat soort personen omgaan moeten. En in geval van dat er mensen binnen die te volle gebruikt hebben, hoe je daar precies mee omgaan moet. Dat hopen we al op die informatie te krijgen. De verslavingszorg en de politie binnen wiers met deze informatiebijeenkomst. Maar er komen nog meer maatregels in drugsgebruikers. Het is net de bedoeling dat u vrijwilligers zelf direct die mensen aanspreken of iets dergelijks. Maar we zullen gewoon trouwen aan een evenementenpolitie die dan aanwezig is op uw evenement. En die zullen daar hun gepaste maatregelen opnemen.